nou, Schorpioen deze week is wat? Nou, dames en heren. Dames en heren, daar is soms mental case. Daar zijn mensen die hebben bot voor ze gezicht en ziek hun fuck. Nou, dames en heren, daar is een man dat probeert en have co-create some sort of a duplicate some sort of a contractual overeenkomst. And a Scorpion mother that is a Pisces, mensen now recognize that there's a Pisces mother is mentally fucking disturbed. Nou, niemand weet wanneer je zit je kinderen, je been te hopen om je kinderen te krijgen. Waarom denk je dat iemand gaat zijn house, property en alles aan je kinderen even geven? Mevrouw, ben je serious? Voor wat voor reden? Wat heb je gedaan voor mensen? Nou, dames en heren, ik weet het niet, maar je hebt zo'n mensen die spoor fucking niet. De vrouw kan jullie niet van harms. De vrouw probeert jullie om te helpen. Maar jullie denken dat de vrouw moet haar assets en alles aan jullie overgeven, oprotten. Dan gaat jullie de vrouw zwart maken achter de rug. En dan gaat jullie contractual agreement even gaan copy en falsify de contractual overeenkomst. De vrouw heeft geen contractual overeenkomst gegeven aan jullie. Waarom moet de vrouw jouw kinderen, jullie twee hebben kinderen gemaakt. Waarom moet de vrouw haar huis en haar set aan jullie verlaten? Fuck you all. En dan gaat jullie even praten over mensen zijn. Kijk, jullie zijn de kekken. Dan wanneer jullie krijgen dat niet, dan jullie gaan documentatie en informatie gaan falsificeren. Jij en de vader moeten in de gevangenis. Jo. Als jullie gaat even praten over mensen, moeten jullie vertellen de fraud dat jullie hebben gecreëerd en documents en falsification of papier. Dus wanneer jullie zitten om even over mensen te praten, moeten jullie dat over praten. Waarom zal de vrouw haar huis en haar assets aan jullie geven? Eén vraag. Geef een fucking antwoord daarover. Geef een antwoord daarover. De vrouw is de medewerker, dus waarom moet de medewerker? Denk jullie dat de medewerker heeft geen familie of whatever? Hé, besodemieter jullie nou op. Dames en heren, er is sommige mensen die is mentally disturbed. Mentally disturbed. Dus de documents dat jullie hebben gefalsificeerd wanneer je zit jullie mensen zwart te maken en over mensen zwart te praten. Medewerker heeft niks mee te maken met jij, je babyvader en je kinderen. En je vader. Oké? Dus waarom zal een vrouw even haar assets aan jullie geven? Jullie zijn leugenaar, oplichten en diefte. Daar, het wordt uitgezocht. En mensen komen achter wie heeft de valse documentatie afgecreëerd. Want de brief was gestolen uit de vrouwhuis. Oké? Dus, wat denken jullie? Waarom de vrouw zal even wat aan jullie geven? Ken de vrouw jullie van Adams? Jullie zijn gewoon opgetrokken bij de vrouw, omdat de vrouw is de medewerker van de vader. En de vader zit om te vertellen dat hij heeft een relatie, wanneer de vrouw weet daar niks van. Want de vrouw heeft geen relatie en de vrouw heeft gezegd dat ze wil geen relatie met hem. Jullie zijn gewoon professional leugenaars. En leugenaar worden criminal. Eerst is kleine diefstal en dan je wordt een grote fucking criminal. Dus je steelt de document uit de vrouwhuis en ga even create some sort of a false documentatie. Nou, jullie moeten allemaal naar de gevangenis gaan. What the fuck? Nou, waarom zal de vrouw haar huis en haar assets aan jullie opgeven? Ja, sure. Zo, zijn jullie zo fucking geweldig? Nee, want jullie hart zijn niet goed. Dus opperot, hè? Ja, de vrouw huidskleur, maar jullie kleur zijn net hetzelfde. Alleen je haar texture is veranderd. Dus, fucking hypocrite, racist mensen. Sure, opperot jij. Dus nou, mensen is nou van op de hoogte en recognize wat iemand, ja, verdriet. Ja. Mensen recognize that there was a grote diefstal that was creëerd. Mensen is nou van op de hoogte. Een meisje is nou kapot omdat mensen recognize dat een meisje en haar geliefde had some sort of informatie en documentatie out of a house word opgenomen. Mensen recognize that there was a diefstal that was created in a house, zodra mensen komen on some sort of a contract or overeenkomst. It is a medewerker.
Oké, de medewerker zal nooit data en informatie aan haar baas even geven. De medewerker had geen relatie met de baas en de medewerker zit gewoon de baas om te helpen. Oké, dus jullie zijn de ziek en de kek mensen. Jullie zitten om te praten over mensen ziek en kek. Jullie zijn de ziek en kek mensen. De vrouw zit jullie gewoon om te helpen. De vrouw heeft gezegd, als iets gebeurt met mij, wanneer de kinderen zijn in de weekend niet bij de vrouw huis om te wonen, maar bij in de weekend. Jullie is op zoek naar wat en zit te liggen en bedrikken. En dat de contract was gestuurd naar de vrouwhuis. En het was gestolen uit de vrouwhuis. Dus jullie moeten waarheid praten. Wie is nou kijk? De vrouw of jullie? Jullie zijn leugenaar en diefte. Fucking. Dames en heren, daar zijn mensen dat je moet laten op de straat waar ze is. Oké? Echt waar. Dames en heren, er zijn mensen moet je verlaten waar ze is. Je probeert mensen te helpen. Je probeert één vinger te geven en een whole fucking hand ze wil gaan noemen. Oké? Lie. Dus omdat jullie, want de vrouw heeft niks over haar huis en dingen gepraat met jullie. Jullie zitten over de vrouw om te roddelen en alles leugens te vertellen over huizen, verbouwen en whatever, wanneer dat klopt niet. De vrouw heeft niemand gevraagd, behalve, weet je, mensen. De man wil geen mensen geven, maar hij wil gewoon de vrouwenhuis omdat het is dingen wat jullie hebben eerder gedaan. En niemand anders kunnen tegen jullie opstaan. Leugens. En dan wanneer de vrouw wil dat niet doen, de man heeft de vrouw gedrugs. Rape drugs gegeven. Dus ja, jullie moeten de waarheid spreken. Wie is gek? Kan je echt een rape drug aan iemand geven? Je geeft een rape drug aan iemand omdat je bent op zoek naar informatie. En je krijgt de informatie niet van de persoon. Dus je gebruikt drugs om een rape drugs. Een rape drugs duurt voor 7 uur in een mens lichaam. Waarom zal je een rape drug geven? Een rape drug heb je gegeven aan iemand wanneer je wil mishandelen de persoon of je wil data en informatie van de persoon dat de persoon wil normaal niet met jou praten daarover. Dus je gebruikt drugs om door de mensen te krijgen informatie. Dus mother effers, wanneer jullie gaan lullen over andere mensen, vertel over de drugsgebruik wat jullie doet. En dat jullie had drugs gegeven om de vrouw aan de dingen te houden. Dat de vrouw weet niet wat de fuck is gebeurd. Weet je wat dat is? Dat je bent voor 5 uur. Dat je weet niet wat er gebeurt bij jullie. Omdat jullie zijn drugs gebruiken. Niet iedereen zijn dat. Weet je wat voor trauma af de vrouw opgelopen, motherfuckers? Omdat jullie willen een huis van een vrouw. Wanneer de vrouw is geen familielid van jullie. En de vrouw heeft niks voor jullie te maken. Behalve van de vrouw wil jullie helpen. Motherfuckers. En dan jullie gaan even praten over. Zij is gek. Nee, zij is niet fucking gek. Zij vertelt de fucking waarheid en laat jullie weten dat er dingen als rape drug. Je vertrouwt iemand in je huis en dat iemand kan rape drugs aan jou. Maar jullie zien dat niet zo, omdat jullie zijn mentally fucking disturbed. De vrouw kon haar leven onberust gemaakt en dood. Hebben jullie daarover nagedacht? Omdat de vrouw wil geen informatie en documenten aan jullie geven. Jullie besluiten. De moeder is daarvan geweten. Omdat de moeder en de vader doet criminal activity samen. Motherfuckers. Godverdomme. Jullie gaat mensen zwart maken wanneer de vrouw probeert jullie om te helpen. Jullie gaan geen shit en geen aas. De vrouw heeft gezegd, als iets gebeurt. What the fuck? Denken jullie dat de vrouw haar kind en haar familie niet heeft te zorgen voor? Waarom de vrouw zal haar huis aan jullie even geven? Voor wat? Voor wat, motherfuckers? Haar huiskleur was niet genoeg. Dus wat jullie willen van de vrouw? De vrouw zit jullie om te motherfucking helpen. Daarom mensen zoiets als jou moeten verlaten op de straat. Opratten nou. Fucking hell. Jullie gaan over mensen praten. Praat over waarom iemand zal een verkracht drugs aan iemand geven wanneer iemand is niet een fucking junkie. Huh? Is om informatie om op te zoeken van de persoon.
Want de person is onberust. Onberust. Als een person wil informatie en data en waar document was, zal de person, jullie hoeft niet de person te drogeren. Dus fuck you all. Jullie gaat over mensen lullen. Wat, de vrouw kennen jullie. De vrouw zit jullie om gewoon te helpen. De vrouw ging uit haar weg om jullie om te helpen. Dus wanneer jullie gaat even fucking praten over andere mensen, kijk je motherfucking criminal zelf. Omdat jullie kan zijn pain criminal diefte. Als je wil drugs geven aan een person, om data en informatie op te krijgen out of a person, omdat de person vertelt haar zaak niet. Motherfuckers, de moeder was van op achter geweten wat het is. De moeder weet dat de man heeft de drugs aan de vrouw gegeven, omdat het is niet de eerste keer het is gebeurd. Dus motherfuckers, denken jullie dat je gaat mijn mijn leven was aan de lijn. Jullie konden de vrouw even fucking me vermoorden in haar huis. Omdat jullie willen fucking huis. Waarom heb je fucking kinderen als je kan daar niet voor zorgen? Irritant fucking mensen, dames en heren. Er is een onderzoek wordt gedaan omdat mensen recognize dat een visperson was hier achtergekomen en heeft de document gemaakt. Omdat er is een grote onderzoek dat is aan de gang. En mensen nou hebben heel veel informatie over een koppel dat zit valse documentatie te maken. Mensen nou recognize how deze person hebben de informatie gekregen, omdat de vrouw had geen legal documents en deze person was gewoon een coworker. Dat weet niks daarover en de coworker was bij haar huis, in haar huis, en gaf de vrouw de rape drug dat de vrouw was impaired, dat ze weet niet wat gebeurt in 7 uur. Oké? En dan kunnen ze misbruik maken van informatie te krijgen uit de vrouw. Dat is een vorm of criminaliteit. Dus jullie moeten woord wakken, dames en heren. Laat niemand in je huis. Als mensen, je weet wie mensen zijn en wat mensen is hiervoor. Oké? De vrouw op haar huis en die dokter, die kunnen de vrouw informatie even falsificeren om hun aan de huis te zetten voor wat? Als je kinderen hebben moeten weten dat je moet fucking wat voor je kinderen hebben en niemand anders moet voor je kinderen even gaan fucking zorgen. Waarom zal de vrouw haar huis aan jullie geven nou? Denk eens even over. Voor wat? Haar huidskleur is niet goed. Oh, by the way, hun komt naar Nederland en alles opgekregen. What the fuck? Ben je hier niet geboren? Waarom heb je iets niet voor jezelf gedaan? Dus dames en heren, ja, ik weet het niet. Weet je niet, dames en heren?